een beetje verder in het bos teruggetrokken, achter de heide. En daar is het lekker rustig, daar zijn veel roots, er zijn veel bomen. Dicht bij de natuur zijn is altijd iets dat een goede ademhaling teweeg brengt. Inspiratie kan van overal komen, maar de natuur maakt het verteringsproces iets anders dan dat je dat bijvoorbeeld in de stad. Je kan in de stad wel dingen meemaken waarover je in het bos een andere reflectie krijgt dan als je constant in de stress moet functioneren. Muziek is zo'n beetje de drijfveer achter alles wat ik doe. Ik heb al 30 jaar dat ik minstens in 2 bandjes speel. Ik hou van heel veel muziek, maar ik speel vooral reggae. Omdat ik daarin toch de meeste positieve energie voel. En een eerlijke boodschap die soms wars van de commercie, maar toch niet vies van de commercie, toch zichzelf blijft en zijn eigen ding blijft doen. De opofferingen die zijn altijd met plezier gedaan, omdat er zoveel goede energie van het spelen van muziek terugkomt. Dus een trouwe vriend die je ook overal mee naartoe kan nemen. Ik heb veel in Afrika gereisd bijvoorbeeld. Daar doet het deuren open die anders nooit open zouden gaan. Muziek is een beetje een paspoort voor de wereld. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright now. De betere kant van het leven, denk ik. De positivist en de negativist die staan even ver van de waarheid af. Maar naar een positivist kan je wel langer luisteren dan naar een negativist. Als muziek met emotie, met veel gevoel gemaakt is, met de hoofdletter music, you know what I mean? Yeah, that's beautiful. Het is duidelijk dat reggae of een rasta een duidelijke boodschap niet van destructivisme, maar van vrede en liefde verkondigen die nog steeds bij veel jeugd nog altijd aanspreekt en aanslaat. In de Bijbel staat nergens dat Adam, the first original man, zijn haar moest knippen en een schaar was er in het paradijs ook niet. Uiteindelijk is het een rebellie en voor mij is het eigenlijk meer een natuurlijk gegeven, omdat ik hoef dat niet te knopen of niet. Het groeit zoals het groeit en allang. Yeah, man.